De wolf en de zeven geitjes. Midden in het bos lag het huis van mevrouw Geit. Ze was moeder van zeven jonge spierwitte geitjes. Bij hun huisje lag het geitenweidje tussen de bomen. De geitjes aten er het gras en vaak buitelden ze er over elkaar. Dan was het een echt speelweidje. Wat zullen we vandaag gaan doen, geitenzusjes? Laten we krijgertje spelen of een stoppertje achter de bomen van het bos? Nee, daar komt niks van in, geitjes. Waarom niet, moeder? Vandaag moet ik boodschappen doen in het dorp. De suiker is op en ik moet waspoeder kopen. Jullie zijn spierwit en dat moet zo blijven. Ik wil helemaal niet gewassen worden. Moeders wil is wet. Die boodschappen moeten trouwens toch worden gedaan en jullie kunnen dus niet buiten spelen. Maar het is net zo lekker buiten. Jullie weten dat de boze wolf op je loert. Allemaal naar binnen dus. En wees voorzichtig, kinderen. Ja, moeder. We zullen voor niemand de deur meer open doen. En als er iemand klopt en zegt, ik ben je moeder, doe dan ook de deur niet open. Want de wolf is een slimmerik die zich vaak vermomt. Maar hoe kunnen we weten dat hij de wolf is? Hij heeft een ruwe stem en zware, zwarte poten. Nou, ik ga. Wees voorzichtig. We zullen goed oppassen. Ja, soms lopen er boze wolven rond op de boze wereld. En soms heeft zo'n wolf wel eens trek in een jong mals geitje. Ja, dat zou daar best in gaan. Een jong geitje is niet te versmaden. Glaasje Madeira voor een potie genieten van het kostelijke brokkie. Alleen maar door er naar te kijken. En dan lekker genieten. Je verschrikt vandaag de dag maar moeilijk, jongens. Maar wat zie ik daar? Door het venster van mijn wolfhol. Daar loopt moeder Geit. Oh, vandaag gaat ze boodschappen doen, denk ik. Nou, maar dan kan ik ook wel eens even om een boodschap gaan. Ja, dit is mijn kans. En zo ging de boze wolf naar het huisje van de zeven geitjes. Wie is daar? Wie klopt er aan ons deurtje? Ik ben het, je moeder. Ik heb een verrassing voor elk van jullie. We doen de deur niet open, hoor. Jij bent onze moeder niet. Nee. Hoe weten jullie dat nou? Je kunt dat niet door de deur kijken. Onze moeder heeft een lieve, zachte geitenstem. En jouw stem is zo ruw en zwaar. Je bent vast de boze wolf. Allemachtig, daar heb ik niet aan gedacht. Wat een slimme rikke. De wolf vertrok, maar hij gaf het niet op. Hij kocht een potje honing en smeerde zijn keel. Wie is daar? Wie klopt daar aan ons deurtje? Ik ben het, je moeder. Ik heb wat lekkers voor jullie allemaal. Steek je geitenpootje dan maar onder de kier van de deur door. Waar is dat nou goed voor? Wil je mijn nagels knippen? Doe het maar. Nou, vooruit dan maar. Hier komt mijn kleine geitenpootje. Jij bent onze moeder niet. Jij bent vast de boze wolf. Ja. Hoe weet je dat nou? Je poot is zwart. Je houdt ons voor de gek. Onze moeder heeft een spierwit pootje. Elke week gaat ze in het bad. Ja. Ik hou niet van het bad. Het water is zo nat. Nee, je popt ons niet, boze wolf. Weer mislukt. Maar een echte wolf geeft nooit op. Ik ga even naar het dorp. Dag, boze wolf. Dag, bakker. Smeer eens even wat deeg aan mijn poot. Deeg aan je poot? Je hoort wel wat ik zeg.
Ik heb mijn poot bezeerd. De thee gekoeld zo lekker. Nou, vooruit, man. Hier, een klonde deeg. En nou, naar de molenaar. Hoi, boze wolf. Dag, molenaartje. Zeg, strooi jij eens even wat wit meel over mijn poot. Je wilt zeker een wit voetje halen bij iemand. Dat gaat jou niet aan. Gauw, wat meel. Anders vreet ik je op. Wees maar niet zo ongeduldig, boze wolf. Hier heb ik wat wit meel en een meelzeef. Zo, alsjeblieft. Mooi wit voetje heb je nou. Je lijkt het wel een geit. Dat is nou juist de bedoeling. Doe eens open, lieve geitje. Wie ben je? Ik ben je lieve moeder. Dat hoor je toch wel aan mijn zachte stem. Steek je poot maar eens onder de kier van de deur. Dat zal ik doen. Hier is mijn kleine geitenpootje. Een wit voetje. Dat moet het moeder zijn. We zullen de deur open doen. Moeder. Verratsing voor jullie allemaal. Ik slok jullie op. Vluchten, weg. Alle geitjes zochten een goed heenkomen. De een kroop in de kachel, de tweede in de kast, de derde onder de tafel, de vierde in de badkuip en één geitje sprong in de klok. Maar de wolf ging op zoek en vond alle geitjes, op één na. Het geitje dat in de klok was gesprongen, dat vond hij niet. Toch heb ik lekker gegeten. Een kostelijk maaltje. En nou ga ik slapen onder een boom in het bos. Dag, kindertjes, hier ben ik weer. Maar waar zijn al mijn geitenkindertjes? Het lijkt wel... Moeder, geit. Waar zit je, kind? In de klok, moeder. Ik kom eruit. Wat is er gebeurd? De boze wolf. Ja, de boze wolf, dat dacht ik al. De boze wolf heeft al mijn zusjes opgegeten. De oude booswicht. Ik ga hem zoeken. Na een poosje vonden de moedergeit en het overgebleven geitje de wolf. Hij sliep onder een boom en hij snurkte luid. Er ligt niet de schurk. Maar goed dat ik naald en draad en een vlijmscherp mes heb meegenomen. Wat ga je doen, moeder? Niet praten. De wolf mag niet wakker worden. Met het vlijmscherpe mes sneed de moedergeit voorzichtig de buik van de wolf open. Alle geitjes sprongen eruit. Stil, kindertjes. Nu eventjes. Buik dicht naaien. Zo. En zo werden de geitjes gered. Dolblij sprongen ze om hun moeder heen. Maar voor de moedergeit de buik van de wolf dichtnaaide, deed ze er wat zware stenen in. Oh, wat heb ik een dorst. Die geitjes liggen me wel zwaar op de maag. Oh, vrij veel niet. Naar de put, vooruit, wolf, naar de put. De wolf sleepte zich naar de put. Maar toen hij zich voorover boog om te drinken... Wat een dorst. Viel hij in de put. De zware stenen trokken hem de diepte in. Zo verdronk de boze wolf. We zullen hem nooit meer zien.
meer zien. Voortaan zullen we nog voorzichtiger zijn, lieve kinderen. Ja, moeder. Maar nu maken we een vreugdedansje op het geitenweidje. Omdat we de boze wolf kwijt zijn. Het standvastige tinnen soldaatje. Als de eerste manenstraal door de ramen schijnt, gaat het speelgoed leven. De kinderen slapen dan al. Het speeldoosje gaat uit zichzelf een vergeten melodietje spelen. En de papieren danseres uit het kasteel van bordkarton gaat dansen. De stramme kabouter uit het sprookjesboek is een beetje jaloers op haar lenige sprong. Maar het paarse kleurkrijtje vindt het prachtig. Oh, ik vind het zo mooi. Ik vind de danseres zo lief. Kabouter. Ze gooit anders alleen maar haar ene been de lucht in, kleurkrijtje. Kabouter, je bent afgunstig. Haar andere been laat ze staan. Als ze nou twee benen tegelijk de lucht in gooien, hè. Oh, als ik dat zo zie, dan krijg ik een kleur. Daar ben je een kleurkrijtje voor. Dan word ik nog paarser. Maar, ik begrijp je niet, hoor. Dat ene been gooit ze zo hoog de lucht in dat je het gewoon niet meer ziet. Vind ik nou zo kunstig. Maar het is dan net alsof ze maar één been heeft. Eén been. Dat zou vreselijk zijn voor een danseres. Maar het is niet waar. Kijk maar eens wat een sprong het ze maakt. Het speelgoed wist niet dat er nog meer speelgoed op komst was. In de tinnen gieterij van Delfshaven werden ze geboren. 25 tinnen soldaten. De tinnengieter was er erg trots op. Alsjeblieft, 25 tinnen soldaten, wat zeg je maar daarvan, baas? Mooi werkstukje, tinnengieter. Dat is nou eens wat anders dan een kandelaartje of een bekertje verbrande wijn. Ja, of een tinnen wandbordje, dat kan iedereen wel gieten. Ja, maar die ene soldaat, ja, die daar... Die heeft maar één been. Eén been om op te staan, dat is niet veel voor een soldaat. Hé, hey, dat is waar, baas. Ik heb een oude tinnen lepel gesmolten om die soldaatjes te kunnen maken. Oh, ik snap het al. Er was natuurlijk weer eens niet genoeg tin. Nee, precies, baas. Maar dat geeft toch niks. Die soldaat die staat toch wel op zijn voetstuk. Alleen, hij kan niet marcheren. Nee, dat zal ook moeilijk gaan. Het zijn maar tinnen soldaatjes en die marcheren niet. Maar daarin vergiste de tinnengieter zich. De tinnen soldaatjes gingen naar een jarige jongen. En die zetten ze bij zijn andere speelgoed. Het paarse kleurkrijtje, de kabouter uit het sprookjesboek, de danseres en het kasteel van bordpapier. En toen de jongen naar bed was en de eerste manenstraal door de ramen scheen... In oorlog genoeg in de mensenwereld. Nou, het zijn wel mannen uit één stuk. Die tinnen soldaatjes. Ja, en hun uniformen zitten als gegoten. Dat moet ik toegeven. Maar die ene soldaat daar. Die slaat iedere keer een pas over. Je hebt gelijk. Het lijkt wel of hij maar één been heeft. Maar hij heeft maar één been om op te staan. Nou, zeg. Dat moet wel een hele moedige stap. Hij bevalt me niet. Wat heb je op tegen? Dat ene been kan me niet schelen. Hij loopt er goed op. Maar dat ene oog van hem bevalt me niet. Kleurkrijtje. Wat is er dan met dat oog, kapotje? Hij kijkt me te veel met dat ene oog naar de danseres. De
misschien heeft hij een oogje op haar. Dat komt niet te pas in speelgoedland. Maar ze zullen goed bij elkaar passen. Hij heeft maar één been. En als danseres danst, zwaait ze haar been zo hoog. Dat het net lijkt alsof ze maar één been heeft. Zo is dat, zo is dat, zo is dat. Ze denkt vast voor elkaar bestemd. Stil, voorzichtig. De manenstralen zijn weg. De zon komt op. We moeten ons stil houden. Toen het dag was, zette de jongen die jarig was geweest het tinnen soldaatje voor het raam van de speelgoedkamer. Of het nu de wind was geweest, of de kabouter uit het sprookjesboek, weet niemand. Maar de soldaat viel uit het raam, zo in de goot. Toen de eerste manenstraal weer door het raam van de speelgoedkamer scheen. Ze denkt zeker dat de tinnen soldaat met het ene been er nog is. Dat denk ik ook. Zo hoog zwaait ze haar been. Lijkt wel of ze één been heeft, net als de tinnen soldaat. Waar zou die zijn gebleven? Hij is in de goot terechtgekomen. En niemand helpt een soldaat met één been uit de goot. Dan moet hij meedrijven met het water in de goot. Ze hebben daar wel eens ratten. En die vragen toch. Maar ons soldaat is dapper en standvastig. Hij redt het wel. Maar wat zal er met hem gaan gebeuren? De grond komt uit in een riool. Verschrikkelijk. Hij drijft dus af naar het riool. Daar wordt hij door het aardse slijk gehaald. Een soldaat moet veel ondergaan. Zeker een tinnen soldaat met één been. En als een standvastig soldaatje alle beproevingen heeft doorstaan, dan wordt hij in de rivier gestort. Want het riool komt uit in de rivier. Ja. De rivier slokt alles op. Plat aardse slijk. En alles wat in de goot terecht is gekomen. Arm soldaatje. Ach, je weet het maar nooit. Hij kan wel door een vis worden opgeslokt. Het is toch ook zo leuk niet? Onze soldaat is van tin. De vis kan hem niet verteren. Moet hij altijd in de vissenmaag blijven? Veel vissen worden gevangen. De mens vist de rivieren en de zeeën leeg. Immers. Dan kan die vis wel in dit huis terugkeren. Zo gebeurt het. Ik heb het gelezen. In het sprookjesboek waar ik uit ben gestapt. En zo gebeurde het ook. De vis met de tinnen soldaat in zijn maag werd gevangen, verkocht en naar de keuken gebracht van het huis waar de jongen woonde die jarig was geweest. Toen de vis werd opengesneden, kwam de tinnen soldaat tevoorschijn. Kijk, daar heb je meer, onze tinnen soldaat. De maan schijnt nog lang niet. Waar komt de jongen die jarig is geweest? Wat gaat hij doen? Gooit hem in de brandende kachel. Hij smelt, hij smelt. Maar zijn geweer houdt hij vast. Tot het laatst. Nu is er haast niets meer van hem over. Oei, oei. Jongen, gooi de deur dicht. Wat een wind. De danseres, ze danst. Maar ze waait weg. Ze waait naar de kachel. Als dat maar goed afloopt. Nou, wat ze vuur en vlam. Ze zijn nu bij elkaar. De tinnen soldaat en de danseres. Ze waren toch voor elkaar bestemd. Van de tinnen soldaat bleef een klein klompje tin over. Van de danseres alleen maar een paillet. En dat was zwart geblakerd. Maar als de manenstraal in de kamer komt en het muziekdoosje gaat spelen, is het net alsof de danseres danst met het standvastige tinnen soldaat. De tondeldoos.
dan marcheer ik naar de stad. Ik wil trouwen. Ook een soldaat heeft recht op huwelijksgeluk. En je geld? Een koperen dukaat, daar kan ik een brood voor kopen. Nou, de oorlog heeft je niet veel opgeleverd. Zo gaat dat met soldaten. Maar ik kan wat verdienen. Ik moet trouwens nog een lief meisje zoeken ook. Het liefst een mooie prinses of zo. Je hebt wel lef. Misschien kan ik je helpen. Aan een lieve prinses die met een eenvoudige soldaat wil trouwen? Nee, aan geld. Zie je die holle boom? Oh, die daar? Ja, goed hol zeg. Een handige soldaat zoals jij kan zich er zelfs in laten zakken. Ligt er dan geld op de bodem van die boom? Nee, als je op de bodem van die holle boom bent beland, zie je een gang. Een gang met een heleboel lampjes en drie deuren. Je maakt me wat wijs. Nee, het is echt waar. Achter elke deur zit een grote hond. Ik ben niet bang voor honden. Dat komt dan goed uit. De eerste hond heeft ogen zo groot als theeschoteltjes. Daar kan hij dan goed mee zien, zeker. Luister, die hond zit op een kist, maar... Je hoeft niet bang voor het beest te zijn. Ik zal je mijn schort meegeven. Wat heb ik aan die schort? Je pakt die hond beet, tilt hem van de kist en zet hem op mijn schort. Dan kan je niks doen. Een moedig schort? Het lijkt wel een soldaat. Zoiets zou het kunnen zijn. In elk geval, je doet de kist open en daar zit dan allemaal kopergeld in. Je kunt er zoveel van nemen als je wilt. Gooi het maar in mijn pet. Nee, je kan het geld beter in mijn schort knopen. Dan kun je meer geld meenemen. Nou, het lijkt me om te proberen. Nee, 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 nog niet de boom in. Achter de tweede deur zit ook een hond. Ook met grote ogen, zeker? Ogen zo groot als molenstenen. Alsjeblieft. En hij... Zit op een kist met zilvergeld. Schortje uitspreien, hond erop zetten, zilvergeld grabbelen. Precies! Achter de derde deur zit een hond met ogen. Met ogen? Zo groot als de toren van Kopenhagen. Goeie hemel, papperlapap. De kist waarop die hond zit, is tot de rand gevuld. Met goudgeld. Een schort vol en ik zou kunnen trouwen met een prinses? Neem zoveel je wilt. Maar een heks zoals jij doet zoiets niet voor niets. Wat moet jij ervoor hebben? Niks. Je moet alleen een tondeldoos meenemen. Die ligt in de kamer van de hond met de ogen zo groot als de toren van Kopenhagen. Goed, ouwe heks. Succes. De soldaat deed wat de heks hem had gevraagd. Zoet maar, hondje. Hondje met je ogen als theeschoteltjes. Braaf, braaf beestje. Hondje met je ogen als molenstenen. Hop, netjes zitten. Geef eens een pootje. Hondje met de ogen zo groot als de toren van Kopenhagen. Met een schort vol goudgeld en de tondeldoos kwam de soldaat terug bij de heks. Wat wil je met die tondeldoos, ouwe heks? Dat gaat je niks aan. Als jij dat niet wil vertellen, dan hou ik hem zelf. Wie weet wat je ermee wil uitspoken. Gemene soldaat. Gemene heks, maak dat je wegkomt. De heks vluchtte gillend, want de soldaat trok zijn sabel. Zo, die is weg. Per slot van rekening moet ik voor de veiligheid van het land zorgen. De soldaat trok naar de stad. Hij was nu een rijk man en maakte goede sier van het geld. Maar hij gaf zoveel uit dat na een paar maanden alles op was. Hij had zelfs geen geld meer om zwavelstokjes te kopen. Hoe moest hij nu zijn pijp aansteken? Wacht eens even, ik heb immers nog die tondeldoos. Daar kan ik ook vuur mee maken. Even proberen.
Je moet er vuur uitslaan uit zo'n tondeldoos. Even proberen. Ah, het lukt. Hola, hola, wat is dat? U heeft geroepen, baas. Leg mij eens uit wat dat is met die tondeldoos. Dat is het bazendoosje voor grote honden. Als u één keer vuur slaat, kom ik, de hond, met de ogen als theeschoteltjes. Nou, dat is gemakkelijk. Heb ik een hondenknechtje? Als u twee keer vuur slaat, komt de hond met de ogen als molenstenen. En drie keer? Dan komt de hond met de ogen als de toren van Kopenhagen. En wij alle drie volgen uw bevelen op. U kunt vragen wat u wilt. En wat wil een soldaat? Iedereen wil geld. Ook een soldaat dus. Precies, maar bovendien wil een soldaat die terug is gekeerd... Terug uit de oorlog, meester. Knappe hond. Zo'n soldaat wil... een lief meisje om ermee te trouwen. Het mooiste meisje van de stad is de prinses. Breng me die dan. Ik wil haar zo graag zien. Ze zit opgesloten in een kasteel van koper. Even buiten de stad. Waarom? Haar vader, de koning, heeft gehoord dat ze zal trouwen met een eenvoudige soldaat. En dat wil hij voorkomen. En daar vecht je nou voor? Voor zo'n kerel? Vannacht. Vannacht breng ik u. De prinses. Zo gebeurde het. De soldaat vond het meisje beeldschoon. Hij wilde met haar trouwen. Maar hij kon haar niet een huwelijk vragen, want de prinses liep gewoon door. Tegen de ochtend bracht de hond haar terug naar het koperen kasteel. Vader, ik heb zo vreemd gedroomd. Ik droomde dat ik op een hond reed. Hij bracht me bij een soldaat. Oh, het was een beeld van een man. En zo sterk. Daar heb je het al. Maar niemand houdt mij de koning voor de gek. Ik zal die soldaat wel weten te vinden. Ik stuur mijn leger op hem af. Maar een hofdame was slimmer. Ze naaide van zijde een allerliefst zakje en vulde dat met grutjes. Toen de prinses sliep, bond ze het zakje aan haar zijde pyjama. En in het zakje prikte ze met een gouden schaar een gaatje. Hondje, hondje. Wacht. Eerst de tondeldoos. Hier ben ik, meester. Wat kan ik voor u doen? Breng me de prinses. Ik wil haar zo dolgraag nog eens zien. Ik zal haar halen, meester. De hond haalde de prinses. Het beest merkte niet dat een spoor van grutjes de weg wees die hij met de prinses ging. De grutjes vielen één voor één door het gaatje van het zijden zakje. Nu weten we waar we die schavuit van een soldaat kunnen vinden. Mannen, volg het grutjespoor. Knap gedaan, hofdame. Ik had het zelf kunnen verzinnen. De soldaat werd gegrepen. En de volgende dag moest hij op het schavot. Het schavot stond op het marktplein van de stad. Alle bewoners waren toegestroomd. Meneer rechters hebben het vonnis uitgesproken. Soldaat, je werd een kopje kleiner gemaakt. Ik verlies mijn hoofd dus. Maar majesteit de koning, ik heb natuurlijk wel recht op een laatste wens. Als het maar niet een zoen van de prinses is. Het is maar een eenvoudige wens, hoogheid. Ik zou zo graag nog een pijpje roken. Soldaten roken soms vreemde pijpjes. Dat moet erg gedoe tegenwoordig. Ja, vooruit, de wens is toegestaan. Even mijn tondeldoos pakken. Lastig, die vuursteentjes. 1, 2... Daar ben ik, de eerste hond. Met de ogen als theeschoteltjes. En ik ben er ook, de tweede hond. Met de ogen als molenstenen. En daar ben ik, de derde hond. Die met de ogen zo groot als de toren van Kopenhagen.
Wat is uw bevel, meester? Smijt die koning en de rechters de lucht in? Ik wil niet. Oh, we zullen je een lesje geven. Toen de bewoners van de stad dat zagen, wilden ze dat de soldaat koning werd. Hij trouwde met de mooie prinses. Ach, jij bent mijn held, jij sterke soldaat. En de honden gingen mee naar het kasteel. En daar bewaken ze de poorten. Niemand komt er zomaar in. Woof!